Welkom bij Scheldemondig. Vanavond heb ik een hele bijzondere gast aan mijn tafel zitten. Met wie heb ik vanavond genoegen? Ik ben Zian Malekzada, een van de urologen van AZ Zeno. U zit bij AZ Zeno en u bent gespecialiseerd in urologie. Klopt. Ja. Kunt u daar wat meer over vertellen? Het is een breed vak. Klopt. Ons vak is eigenlijk, moet ik zeggen, ik ben sinds ruim 15 jaar ben ik bezig als uroloog in AZ Zeno. Binnen ons vak zien we heel veel mensen met verschillende ziektebeelden, met name urinewegen, de nieren, de blaas, de prostaat. Dus dat is ons vak. Maar als u meer gerichte vragen stelt, dan ga ik dat... Ik neem aan dat u niet zomaar in dit vak gerold bent. U heeft een passie ontwikkeld, dat heeft u mij verteld. Hoe is dat ontstaan? Eigenlijk, het begon toen ik op middelbare school zat. Dat was jaren geleden. Voor mij, toen ik klein was, middelbare school, wilde ik graag mensen helpen. En toen ik verder ging met mijn studie, en steeds werd duidelijker dat ik mensen wil helpen en steeds geneeskunde was voor mij duidelijker. Ja. Maar u kwam uit een familie waar artsen waren. Klopt. En u bent van oorsprong niet uit Nederland. Nee, dat klopt. Want chapeau dat u mij verteld hebt dat u eigenlijk op latere leeftijd, het is zo'n groot woord, maar op uw 18e jaar, dat ik dat mag zeggen, klopt. Nederlands heb geleerd. Ja, ik ging, toen ik 18 was ongeveer, ging ik Nederlands studeren. Dat heb ik in Amsterdam gedaan en vervolgens ging ik studie geneeskunde doen. Een basisopleiding studie geneeskunde heb ik in Amsterdam afgerond. En specialisatie van urologie via Groningen gedaan. Ja, en dat was ook niet zonder slag of stoot? Nee hoor, dat is best wel een heel groot, heel lange traject moet ik zeggen. Je moet best aan bepaalde criteria voldoen om in de opleiding te komen. Ja. Maar u vertelde mij dat u voor een commissie moest komen. En mij triggert het en dan denk ik, ja, wie zit er in zo'n commissie? En wie laat u nou toe om tot arts toegelaten te worden? Bedoelt de specialisatie? Ja. Het is in mijn tijd, dus al ruim 15 jaar geleden, of meer dan 15 jaar geleden, toen was het zo dat men moest via centrale commissie solliciteren. Dat was 1 keer per jaar in Utrecht. Denk ik dat het maand mei was. En je moest eerst mondeling gaan solliciteren. En dan als je door de centrale commissie heen was, dan ging je eigenlijk naar clusters solliciteren. En er zijn eigenlijk bepaalde academische ziekenhuizen in Nederland. Ja. En bij mij was Groningen. Ja. Een cluster solliciteren, dus ga je dan dat traject in een bepaald richting op? Want u hebt ook verteld, perifere, noem maar op. Ja, het punt is natuurlijk dat als je in opleiding komt, in dit geval urologie, dan moet je eerst vooropleiding chirurgie doen. En dat is 2 jaar. Ja. En dan na verandering van die 2 jaar, dan ga je dan 4 urologie doen. En die 2 jaar, eerst 2 jaar is, elke cluster heeft eigen ziekenhuizen, als je het zo mag noemen. En Groningen werkt samen met Zwolle. Dus vooropleiding chirurgie heb ik in Zwolle gedaan. En vervolgens academische deelopleiding in Groningen gedaan. Ja. Oké. Dat is heel potet. U bent heel lang aan het leren geweest. Ja, klopt. En het is geen makkelijke opleiding, nee, denk absoluut ik. Niet. En ik neem aan, als je dus naar zo'n... eerst bij je basisarts, toch? Ja. En dan? En dan ga je als specialiseren. Dus eerst de basisopleiding geneeskunde. Dat duurt ongeveer 6,5 jaar. En na basisopleiding dan ga je een bepaalde richting uit. Ja.
In mijn geval was het urologie. Ja, in uw geval urologie. Maar toch heb ik de vraag, waarom hebt u niet voor een andere pathologie gekozen? Net als gynaecologie of internist. Wat is daar verschil in tussen urologie? Een heel goede vraag. Binnen een geneeskunde heb je twee richtingen. Snijdende vakken en niet snijdende vakken. Beschouwende vakken, niet snijdende en dan snijdende. Voor mij was duidelijker toen ik bezig was met studie geneeskunde, dat ik meer passie had voor snijdende vak. En dat was de reden voor mij om voor urologie te gaan kiezen. Dat is één. Het tweede is natuurlijk, binnen het vak van urologie, je hebt verschillende pathologieën. En qua inhoud is ook heel verschillend. Dus je hebt binnen vak urologie, je hebt klassieke operaties, maar je hebt natuurlijk kijkoperaties. Wat bedoelt u met klassieke operaties? Open chirurgie. Open chirurgie. Dat je echt hechtingen hebt. Klopt. Dus zoals klassiek het altijd deden jaren geleden. Maar tegenwoordig wordt het allemaal, meestal wordt met kijkoperaties gedaan. Ja, de meeste risico's en beter herstel, denk ik. Zeker vast, want je snijdt minder en daarom herstel is heel rap, heel snel. Minder bloedverlies, weinig pijn en korte opnameduur. Het is eigenlijk een enorme vooruitgang voor patiënten natuurlijk. Ja. Maar niet alleen voor patiënten, maar ook voor chirurgen zelf. Dus als je kijkoperatie vergelijkt met open chirurgie van jaren geleden, dat is veel anders. Je opereert comfortabeler. Ja. Opereert u met z'n tweeën of alleen? Want het is volgens mij ook wel een beetje, daar hangt heel veel in uw handen, hè? Klopt. Als je klassiek opereert of een kijkoperatie natuurlijk, meestal is het één iemand die opereert. Maar de andere chirurg assisteert meestal. Ja, bij ons is het altijd zo. Dus één is operatuur, de andere is assistent die assisteert tijdens de operatie. Ja. Want ik neem aan, ik heb me een beetje verdiept in uw pathologie. Dan zie ik wel dat je best wel behoorlijk lang met je operatie bezig bent. En Klopt. dat vroeg ik me af, stel je voor dat je nou een dag hebt en je voelt je niet lekker of je bent hartstikke moe, maar je moet toch door. Je kan moeilijk zeggen, ja, het lukt vandaag niet. Is er dan iemand die werk overneemt? Of? Dat kan, maar meestal moet ik zeggen dat het gaat wel, maar als het niet gaat in dit geval, maar het komt niet zo vaak voor. Nee. Ja, dus het gaat meestal lukken. Ja. U bent opgeleid, meestal denk ik door professoren. Maar dan kwam er een dag dat je alleen aan die operatiekamer moest staan. Kunt u die dag nog herinneren? Klopt, absoluut. In mijn geval natuurlijk, maar elke chirurg heeft dat meegemaakt. Op het moment dat je klaar bent met je opleiding, de laatste dag, dan ben je assistent in de opleiding maar een dag later ben je specialist, je staat alleen. Dan moeten we verantwoordelijkheid zelf nemen en dat is best wel, zwaar. Ja, dat denk ik wel. Dat heeft een training nodig natuurlijk, maar dat heeft tijd nodig. Ja, klopt. De training, is er dan ook begeleiding nadien? Doordat je kan ventileren met arts? Of? Maar dat leer je gaandeweg tijdens die opleiding, de laatste jaren. Ja, steeds meer ben je verantwoordelijk voor patiënt tijdens operaties. Natuurlijk, als er hulp nodig is, dan krijg je hulp van professoren. Maar naarmate de opleiding verder gaat, dan ben je zelfstandig. Ja. Is de opleiding nu heel veel veranderd buiten toen naar u in opleiding ging? Kunt u daar... Qua inhoud bedoelt u? Ja. Ik denk dat de laatste jaren, wat urologie betreft, qua opereren is wel heel veel veranderd. Ja. Ja. Om een voorbeeld te noemen, we deden prostaatoperaties in het verleden open.
Ook blazen deden we open, een jaar of 15 geleden. Maar sinds 10, 15 jaar doen we dat steeds meer en meer. En nu alleen maar met robot en kijken. Robotchirurgie. Ja. Wat is er dan het verschil? Want ik denk robotchirurgie, ja, neem ik aan, uw handen, of hoe gaat dat in zijn werk? Het verschil is dat je dan minder snijdt en via kleine sneetjes plaats je een kamer in de buik van de patiënt, in het geval van blaas of prostaat. En dan doe je eigenlijk exact hetzelfde wat je vroeger open deed via die camera. Dus dat is een enorme vooruitgang voor de patiënt natuurlijk qua herstel. Technisch gezien, de handen van de chirurg wordt overgenomen door een robot. En de chirurg bedient de machine en dan de bewegingen van de hand van de chirurg wordt vertaald en millimeterbeweging van de robot en het lichaam van de patiënt. Daardoor natuurlijk je verricht heel nauwkeurige operaties en dat je minder schade aanricht aan omringende weefsel. Ja. En dat daardoor natuurlijk snel herstel en een korte opname. Ja. Ik ben ook heel erg benieuwd hoe dat in zijn werk gaat, want ik mag bij u meelopen op Zeker, de OK. Kan u bij ons komen kijken? Ja. Ja, en dan denk ik, stel je dat dan in, net als een computer, maar stel je voor dat ding nou eens niet werkt. Hoe bedoelt u dat het werkt? Ja, ik denk, je doet commando's geven, neem ik aan. Zeker en vast. Ja. De bewegingen van de arm, of tenminste de gewrichten, worden vertaald door de robot natuurlijk. En exact hetzelfde wat je eigenlijk aan buitenkant doet. Daar wordt eigenlijk een millimeterbeweging vertaald in het lichaam van de patiënt. Okay. Ja. Je opereert op afstand. Je bent best wel ver van de patiënt, ik wil een meter of 3, 4. Je opereert door een console, we noemen het console. Dat bedoel ik, je kijkt volgens mij je kijkt door de glaasjes. Door glaasjes, door camera en een console. En dan via die console geef je opdrachten. En de opdracht wordt uitgevoerd door een robot. Precies wat jij wil uitvoeren, dat wordt vertaald door machine en het lichaam van de patiënt. Oké. Ja, ik vroeg me af, u had iets verteld over de flowmetrieën. Ja. Kunt u daar iets over vertellen wat dat inhoudt? Ja, dat hebben we natuurlijk, dat is totaal iets anders. Ja. Dat is eigenlijk een deel van de diagnostiek van plasklachten van patiënt. Met name mannen die bij ons komen met plasklachten. Wij doen veel diagnostieken, kijken wat de oorzaak van klachten zijn. En flowmetrie is één daarvan. Dus je meet eigenlijk de kracht van de straal. En op basis daarvan kan je dan daarna kijken met echo of veel in de blaas achterblijft. En op basis daarvan kan je diagnostiek doen en kijken wat het probleem van de patiënt is. In dit geval meestal mannen met prostaatvergroting, ja. Oké, want dit is dus eigenlijk ook iets waarom u dit vak ook hebt gekozen, dat u alles in eigen handen houdt. Exact, klopt dat? Ja, absoluut. Ja, en de diagnostiek en... Ja, want op het moment dat de patiënt binnenkomt bij ons, natuurlijk, je gaat het gesprek voeren, zoals dit gesprek natuurlijk. En op basis van het gesprek dan ga je kijken wat precies aan de hand is. En dan ga je richting diagnostiek. En best wel heel veel diagnostiek doe je ook in de spreekkamer. En flowmetrie is één daarvan. Dus, maar naast flowmetrie doe je bijvoorbeeld echografieën van de nieren, echografieën van de blaas, punctie van prostaat, kijkonderzoeken van de blaas. Dus op basis daarvan kan je makkelijk diagnose stellen. Ja. En dat is het mooie van het vak, dat je eigenlijk niet afhankelijk bent van andere specialisaties. Stel voor een voorbeeld te geven, als een internist een diagnose wil stellen, dan hij of zij is afhankelijk van de radiologen. Maar wij meestal niet, wij doen zelf diagnostiek. Je kunt al heel veel informatie zelf verzamelen. Ja, klopt, hè? Ja, absoluut. Ja, nou, ik moet eerlijk zeggen, en het mooie dat u ook zei, wij hebben geen slopende bezigheid.
Dus dat zijn eigenlijk, als ik nou terugdenk aan dokter Dillemans, ja, ik ben bij die operatie geweest, ja, dat is huppatee en alles opzij. Ja. Maar u werkt heel specifiek. Ja, ik bedoel met slopend. Kijk, binnen die operaties, ik moet zeggen dat die operatie kan je klassificeren in twee. Je hebt de slopende deel, maar je hebt ook de opbouwende deel. Ja. Om bijvoorbeeld te noemen een blaas. Je gaat de blaas verwijderen, het prostaat. En dan ga je een stuk van de darm gebruiken om de blaas te reconstitueren. Dus dat is eigenlijk opbouwend. Snap je? Dus het is niet alleen slopend, maar ook opbouwend. Ja. En dat vergt veel aandacht en energie ook. Ja. Dat denk ik wel. Dat is een beetje kunstwerk dat soms. Ja. Ja. Een tweede Picasso. Maar goed, ik moet eerlijk zeggen, ik heb wel eens gehoord dat je van een darm ook een blaas kan maken. Dat lijkt me niet eenvoudig. Nee hoor. Nee. Dat geeft denk ik ook wel heel veel complicaties. Dat klopt. Maar goed, soms moet je dat doen. Het kan niet anders. Maar soms gebruik een stukje darm om een soort stoma aan te leggen bij patiënten. Maar als het niet gaat, dan we kunnen ook bijvoorbeeld een stuk van de darm gebruiken om, we noemen dat orthotope blaasvervanging. In medische termen, dat wil zeggen dat je maakt eigenlijk een blaas van de darm. En vervolgens, als blaas verwijderd is, natieve blaas van de patiënt, dan leg je dat aan waar de blaas gezeten heeft. Dus dat is eigenlijk een soort, dat is wel lange operaties. En dat vergt veel aandacht en energie, ja. Gebeurt het ook dat zoiets wel eens afstoot? Klopt, maar dat merk je meestal tijdens de ingreep zelf. Kijken of de anatomie van de patiënt van binnen dat toelaat. En op dat moment, dan kan je zien, is het haalbaar of niet haalbaar. Maar je gaat altijd die opties met de patiënt vooraf bespreken. Stel voor de patiënt wel zo'n blaas hebben. Ja, als het niet haalbaar is op dat moment, dan ga je dan switchen naar een andere techniek, maar dat doe je dat tijdens de operatie. Ja. Ik heb nog een heel vraag. De PSA. Je hoort wel eens met mannen, je moet je PSA controleren. Kunt u daar in het kort nog iets over uitleggen, wat het inhoudt? Zeker en vast. Dat is een extreem belangrijke vraag. PSA is eigenlijk een eiwit. Dat wordt in de prostaat gemaakt en het komt vrij in de bloedbaan. Als het hoog is, dan betekent dat iets aan de hand is met de prostaat. Het kan prostaatvergroting zijn, het kan prostaatontsteking zijn, maar het kan ook natuurlijk prostaatkanker betekenen. Dus later moet je altijd uitsluiten, dat is belangrijk. Wij adviseren mensen, of tenminste patiënten, met name mannelijke patiënten, om vanaf leeftijd van 60 jaar regelmatig, dat wil zeggen 1 keer per jaar, mensen PSA te laten bepalen via de huisarts. Ja. Want dat heeft natuurlijk grote consequenties als je dat op tijd ontdekt. Dan kan je natuurlijk op tijd mensen helpen. Ja. Ja. En ook kinderen zitten bij jullie in het systeem? Ja. Wij zien ook heel veel kinderen. Ik moet zeggen dat in Zeno doen we basale dingen wat kinderen betreft. Maar als het ingewikkelde pathologie is, dan sturen mensen door naar UZ Gent. Ja. Nog tot slot, u hebt ook de laser, daar werkt u ook mee? Klopt. Heel lang? Laser doen we al sinds jaren wat de stenen betreft. Maar laser voor prostaat is ook een nieuwe techniek. Dat is geïnstalleerd bij ons in Knok sinds een paar maanden. En wij doen ook de prostaatoperaties eigenlijk vroeger met klassieke, we noemen dat turinsaline. Dat is dan een soort klassieke uitkrabben van prostaat, maar doen we dat nu tegenwoordig met laser, ja. Oké. Ja. Nou, dokter, heeft u misschien nog tips voor de kijkers, bijvoorbeeld met plassen, waar je op moet letten? Ik moet zeggen dat de mensen moeten goed blijven drinken. Dat is altijd belangrijk. En als er klachten zijn, dan moeten we op tijd aan de bel trekken. Ja. Okay. Dokter, ik wil u hartelijk danken voor uw kostbare tijd dat u bij mij vanavond hier aan tafel zat. En ik hoop dat de kijkers heel veel kijkplezier hebben en heel wat hebben geleerd. En tot de volgende keer. Een fijne avond.
Fijne avond.